Cambuur mat in het begin voortdurend om de bak, want de eerste mogelijkheid is voor Dordrecht. Martijn Batto, hij lid op de line staan dat er net alleen scoren kan, maar ik doelpunten horen kan. Hij zit de bal van de line. Een kwartier later krijgt Cambuur de goede eerste kans. Het goede terugzetten is van Jordi van Delen. Daniel Crowley, hij is Simon te vlug en zit de 1-0 binnen voor de Leeuwarden. Terugzetten weer van Jordi van Delen en Daniel Crowley. Waar zit de 1-0 binnen. Kijk, voor het skoft krijgt ik Dordrecht nog een goede kans. Hier is het Mahmoudov die shirt dat Erik Cummins uitkwam is. Maar zijn stift mist de goede richting en gaat jonken. In de tweede helft zet Cambuur goed uit de startblokken. Het is Daniel Crowley en ja, waar hij shut de ronde bij Justin Mathieu die er 0-2 van maakt. Een mooie assist en Mathieu op een naai met een belangrijk doelpunt. Cambuur krijgt daar zelfs de kans om uit te rennen, want let op, boem, wat een knal van Jordi van Delen op de kruising. Hij gaat er krek net in, maar hier wien de Leeuwarden sticht bij de 0-3. Maar dan zul je krijgt zien dat hij aan de andere kant valt. Het is Julius Bliek die het oplet, binnenkopt en er 1-2 van maakt. Zo is de spanning weer volslijn. Waarom? Nee, goed een uren spelen in Dordrecht. Hij mag zomaar inkoppen bij de tweede peel. Net goed verdienen terug de Leeuwarden. Maar echt spannend, nee, dat wordt het net. Want Cambuur stelt gauw waarder op zaken. Het is Martijn Batto die er 1-3 van maakt in de kwarte hoek. Hij scoort op een ei, de clubtopscorer van de Leeuwarden. En in de eindfase is het op een ei Martijn Batto die het belangrijk is. Hier is Virgil Narsing. Hij maakt het zien. Rentree na een lange blessure. Narsing met de voorzet. En Martijn Batto, hij tikt de bal binnen bij de tweede peel. Zag je het Cambuur. Mijn heerlijk gevoel richting die return van onkomende sneeuw. Het was eigenlijk een replica van de vorige wedstrijd die we hier hebben gespeeld. En die was ook wel positief. En deze was wederom positief, dus dat is mooi. Deze tweeluid in Dordrecht die moet na zaterdag natuurlijk voor ons in het voordeel uitvallen met de uitslag van vandaag. En dan kunnen we ons ook goed voorbereiden op de volgende. Mooi hè, play-offs. Zo is het mooi, ja.